Op vrijdag 18 maart organiseerde de Wereldwinkel Tilburg een veiling in de bibliotheek op het Koningsplein. De veiling werd gehouden om geld op te halen voor de stichting Van Hand tot Hand, die zich inzet voor Sri Lanka. Burgemeester Nordanus trad op als veilingmeester. Sinds 1994 zet deze stichting zich in voor de inwoners van Sri Lanka en richt zich op het verbeteren van de leefomstandigheden, onderwijs en opvoeding van kinderen. Zij bouwden voorzieningen zoals weeshuizen en scholen en zorgden voor hulpmiddelen als computers en boeken. Het opgehaalde geld wordt rechtstreeks besteed in Sri Lanka door vrijwilligers, zodat niets aan de strijkstok blijft hangen. Stichting Van Hand tot Hand, dat begint inderdaad met de basis van vrijwilligheid. En vanmorgen reed ik even langs het station in Tilburg, er staat een heel mooi bankje. Tilburg is trots op zijn vrijwilligers. En zo is de Stichting Van Hand tot Hand 16 jaar geleden begonnen. Met een Tilburger die een reis maakte naar Sri Lanka en daar geraakt werd door de armoede. En die persoon was bij machte om direct iets te betekenen voor de mensen die hij daar tegenkwam. En hij is teruggekomen en heeft dat, die inspiratie in feite doorgegeven aan andere Tilburgers. En daarvan zitten er hier verschillende. En inmiddels zijn we met een club vrijwilligers hier in Tilburg van pakweg tussen de 12 en de 15 mensen. En hebben we een grote vertrouwde club mensen in Sri Lanka, allemaal lokale mensen, dus Sri Lankanen, die ons bij ons werk ondersteunen. En voor ons is het bijzonder waardevol dat we naar Sri Lanka kunnen gaan en vanuit de ontmoeting en de dialoog met de mensen direct hulp kunnen verlenen. Ik ben hier vanuit het idee dat ik de Stichting Wereldwinkel een goed hart toedraag en echt hoop dat ik vandaag kan scoren voor Van Hand tot Hand. Het is ook vrijwilligersdag vandaag. Tilburg loopt echt voorop als het gaat om vrijwilligers, ook landelijk. Mogen we even trots zijn, mogen we best tegen elkaar zeggen. En wij als college van burgemeester en wethouders zijn vandaag ook als vrijwilliger op pad. En ik ga u nu laten zien dat het stadsbestuur niet alleen geld uit kan geven, maar vooral veel geld kan verdienen voor het goede doel. Dat doe ik samen met mijn charmante assistente. Geef haar een luid applaus.
zij laat als een goede showmaster laat ze de objecten zien die geveild gaan worden. Als het allemaal qua bieden te chagrijnig blijft, dan neem ik ze zelf mee naar huis of dan bewaren we ze voor volgend jaar. Dus het is echt de bedoeling om u boven uzelf uit te laten stijgen. Dus geen dwaze dagen, geen koopjesmiddag hier. We gaan er met z'n allen echt goed tegenaan. Zodat ik, als ik straks wegga, van hand tot hand niet moet teleurstellen. Maar namens u allen ook echt weer een stuk verder kan helpen in hun zegenrijke arbeid. We beginnen met een voetbehandeling door de pedicure voor één persoon. Het kan een man zijn, een vrouw zijn. Als zij of hij op de grote voet leeft, helemaal niet erg. Kleine voet, grote voet, dat zit allemaal all in dit arrangement. Even goed moet u nadenken of u dat wil. Echt hartstikke goed. Daarna kunt u er weer helemaal tegen. Ik stel een openingsbod voor van 15 euro. Eigenlijk is dat een belachelijk openingsbod. Hebben trouwens een hamer. Die hebben we niet. Dan worden ze bij vuistslag straks verkocht. 15 euro. Ja, dat is eigenlijk. Ja, daar komt niemand meer voor langs tegenwoordig. De loodgieter komt er niet voor voorrijden, zou ik maar zeggen. Wie meer dan 15 euro? Ja, als u uw vinger opsteekt, dan bent u. Ik zie 20 achter in de zaal. Maar 25, dit gaat goed. Ik zie 30. Ja, ik zag u bijna bewegen. Kijk, de essentie op veiling is, laat je niet gek maken, maar we staan op 30. Ja, ik zie u toch twijfelen. Hele verstandige vrouw daarvoor in de zaal. 30. Eenmaal. Andermaal. Verkocht. Gaan we de kunst in. En u weet, kunst dat is tijdloos. Dat wordt alleen maar meer geld waard. Ga tegenwoordig naar een vermogensbeheerder, naar een bankier toe. En zegt nou aandelen, helemaal klaar. Obligaties, helemaal niks waard. Je moet in kunst investeren. Kunst en wijn. Nou is het probleem met wijn, dat drink je later op. Maar kunst, daar heb je altijd nog wat aan. En dat wordt altijd meer waard. We beginnen met het eerste kunstobject. Wie zou dit nu niet boven de bank willen hebben hangen? Ik zou zeggen, nou eens voorzichtig beginnen. Dus niet eindigen, beginnen. We beginnen met 30 euro. Wie meer dan 30 euro? Schiet niet op. Geen extra zakgeld gekregen allemaal voor deze week. Ja. 30 euro geboden. That's the spirit. En nu moet er een beetje een treintje gaan ontstaan. Op de kinderkamer misschien. Staat er ook prachtig op de kinderkamer. 30 euro. Wie meer dan 30 euro? Die doen niet mee. 30 euro geboden. Dan gaat die weg hoor. Eenmaal, andermaal. Verkocht. Laten we eens even kijken of er golfers in de zaal zitten. Zo heb ik hier bijvoorbeeld een privé golfles door een senior pro. Ik ben geen golfer, dus ik ben ook geen pro erin, maar u krijgt een echte professional die gaat u golven leren. Even kijken of in kringen van de wereldwinkel er veel golvend publiek is. Zie ik ruitenbroeken. Zie ik niet, hè? Andere golfoutfits zie ik ook nog niet helemaal. Maar laten we eens even kijken wat we voor het golven nou eens even gaan bieden. 35 euro, hè? Dat is heel goed. 35 euro geboden. Wie biedt er meer? 40 euro geboden. Heel goed. 45 euro geboden. U zult het leuk gaan vinden. Het is enorm werk dat golven, maar als je er eenmaal in zit, zo'n wagentje erbij, helemaal raak. Waar stonden we? 45 euro. 45 euro geboden.
eenmaal andermaal verkocht. Wie zou zoiets nou niet in zijn huiskamer willen hebben? Ik kan me voorstellen dat u zegt van, ik ga niet weg zonder dit houten paneel. Maar er moet er wel een beetje fatsoenlijk bod op er komen. Wie biedt er 150 euro? Ik kan me niet voorstellen dat mensen hem voor 150 euro laten staan, maar laat ik genereus zijn. 140 euro. Op een gegeven moment is het te laat hoor, dan denk je van ja, ik had de vinger op willen steken, niet gedaan, dan is die weg. En dan zult u er nooit van kunnen genieten. Zo samen op de bank en dan het paneel. 130 euro. Ja, ik zie mensen nu toch wel echt op hun stoel zien te wiebelen. Dan durf ik nog één rondje over te slaan. Maar, risky, 120 euro. Heel goed, voor 120 euro gaat u eruit. Eenmaal andermaal voor die mevrouw achterin de zaal. Daar gaat u geen spijt van. Mevrouw, mijn assistente. We hebben volgens mij verkocht wat er te verkopen viel. Daar danken we jullie allemaal hartelijk voor. Het was een genoegen om jullie veilingmeester te zijn. Ik hoop ook oprecht en ben er zeker van dat van hand tot hand met de opbrengsten van deze veiling kan doen wat in hun core business internationale solidariteit zal moeten gebeuren in Sri Lanka. Daar wens ik jullie veel succes mee. En rond daar mijn part-time veilingmeesterschap af. Jullie waren een koopkrachtig publiek.